Oh. Ik wil opvallen. De sfeer zit goed bij N-VA Limburg. Kan ook niet anders met de recente peilingen. 1 op 3 Vlamingen zou op hen stemmen. De partij zit dus in een overwinningssfeer. Kan het nog misgaan? Ik ben ervan overtuigd, gelijk de trend nu is, en gezien ons programma, ben ik dus van overtuigd dat wij een goede score halen, of moeten halen beter gezegd. En het zal nu vooral de kunst zijn, niet voor de mensen die al van ons overtuigd zijn, die moet je niet meer overtuigen. Maar degenen die overtuigd zijn, die moet je kunnen overtuigen, dat ze de anderen die nog niet overtuigd zijn, kunnen overtuigen. En dat is eigenlijk belangrijk. Dat PS-beleid, dat gaat eigenlijk over altijd meer uitgeven, meer belasten en de echte hervormingen die nodig zijn, niet doen. Het is nu tijd om te doen, zegt de N-VA. De Limburgse KMO's moeten meer steun krijgen en de mobiliteit in Limburg moet beter. Wel concreet op mobiliteit denk ik dat het tijd is om de hand aan de ploeg te staan. De NMBS moet absoluut bijkomen investeren in Limburg, meer dan vandaag. Er zijn een aantal plannen, zoals een goede verbinding tussen Noord en Zuid, die moeten doorgaan. De campagne kan dus beginnen.